Nou, volgens mij wordt het videobloggen dus helemaal niks. Want ik bedoel, ik kan nu dus niet de zin die ik hiervoor heb gezegd weghalen. 1 milli. Geweldig. 5 milli. 3 milli. Geweldig. Wat kan het skilly? Nou, mensen, welkom Ik ga leven. bij, Milli. ja, welkom bij deze eerste aflevering van het programma. Het begon in 2014. Rinnen oer stritten, maar sham werd ik no ben. 3 likes, het liek het net zo volle. No binnen duizenden, het begint te tollen. Knieën man, koffie rap, BMW, het is schief. Op het strand, mijn vriendinnen en een blit lief. 1 milli. Geweldig. Maar een grap is deze grill weer stil en net. Wat heb je al net mij, makken mij al koor. Soep in drachten, ben nog lang het smoor. Dieren dank voor al deze mooie dingen. Ik wist net dat een vlog soks mooi op kon brengen. Of brengen koe, maar wat ik zie is zo. Doe als mij werken, on dit succes. Blow my shen, want dit wordt vers. Vers, yo. Vers? Is dat een vet of net? Geen idee. Vers, echt vers. Nou ja, de videoblog, ik weet het niet. Maak je vol bedacht en milde hoenenkap. Julke naaien u, zeker oela plop. Of die ene man, mij al die doen. Ze vliegen al je op, weet net waar die doen blauwen. Ben nog lang het leer, er is ze volle. Meesken in karkers, de speelt bepaalde bollen. Wat ik zie ze vol, ik ga je jet. Binnen kwart in die dwarf is dit toch een stad. Je bent vol bedacht. Was toch echt wat zeggen, of was deze microfoon gewoon in de moele ha? Dank je Bart, yo, hey. Vriend van de show, yo. Keeping it real, man, hey. Spit die bars en lekker de roe in, yo, hey. Geweldig. Lekker fast, man. Echt fast dit. Goed vers. Versie. Mooi aandenken. In het museum. Een Friese vlaggenmuseum. Vers man, yo. Ja, misschien moet de videoblog wel iets spontaan zijn, denk ik dan. In plaats van dat je er van tevoren over na gaat denken wat je precies allemaal gaat zeggen. Want ja, dan had je in principe net zo goed iets kunnen typen.